Niet ver van alle drukte ligt de Marais de Pont de Gaulle. Water en wind bepaalden door de eeuwen heen het aanzien van de Camargue. Grote waterbewoners als de Ragondin, de beverrat, worden in de Camargue veel gezien. Maar ook de steltkluut komt in de Camargue veel voor. Gezamenlijk gaat de steltkluutkoppel de veel grotere bergeenden te lijf. Marmereenden zijn schaarse broedvogels. Gebroederlijk zitten ze naast elkaar. De zilverreiger met zijn zwarte snavel en zwarte poten, met daarnaast de veel zeldzamere koereiger met de gele versie. Opvallend aan de roze flamingo is zijn prachtig gekleurde snavel. Door zijn kop ondersteboven door het water heen en weer te bewegen, worden de minuscule garnaaltjes uit het voedzame water gefilterd. Enkele flamingo's vliegen elkaar in de haren. De Marais is de bron van veel jong leven. De avond valt. Enorme vluchten flamingo's gaan weer op de wieken. In groepen van soms wel honderden tegelijk vliegen ze over. Als de zon ondergaat boven de Camargue. Met als idyllisch hoogtepunt de Marais de Pont de Gaulle. Een spektakel om nooit te vergeten.